staat een paard in gang. Ja. Ja, hij moet naar binnen. Oké, kom maar. Kunnen we er binnen gaan? Ja, die zit er ook jaren in. Kom maar gaan. Zo wachten. En dan nog iets. Ja, kom maar. Oh, daar is ze echt. Daar is ze echt. En de Shetland pony, goedemiddag. Pak even de microfoon alsjeblieft. Oh, gans gevolgd erbij. Hoi, wie heet ze? Ik heet Celeste. Celeste? Ja. Oetserum, hè, komt ze? Ja. En dit is hem? Ja, dat is hij. Het is ja, echt, ja, wat had er vergroeid? Een flinke hond, en nog iets groter dan een herdershond is het, hè? Ja. Wil ze echt zo gaan naar de zoekkoer? Ja, heel goed. En dan denk je van, ik lot dit prachtige DRG achter en dan kon ik met polsbandjes weg. Ja. En de derenbescherming en zo is het dan met. Weet ik niet. Maakt die net zoveel uit? Nee, als je maar nog een goed toes geeft, Een anders. groot toes. Ah, en had ook echt, is dit al een beetje verkleed, zag ik? Ja, is toch wel ver. Heel stuk kloofvuur. Hey, ik kijk even naar de achterkant van de pony, want voorhand heb je een vloerbedekking, man. Ja, ja. Als ik het bij de gewoon. Ja, net. hebben we. Ah, oké. Wie oud is ze? 6 jaar. 6 jaar. 6 jaar. En had al een naam, of niet? Nee, eigenlijk niet. Oké, wat is die origine? Daar was natuurlijk allerlei rassen en zo dingen. Dit is Shetland, dit is dan boven Schotland, die eilanden. Moet er Ja. dan een Schotse naam krijgen of zo? Nee, nee, dat hoeft niet. Oké. Maar ik zou te denken als werktitel aan Shetland Johnny. Maar misschien is er een beter alternatief. In ieder geval in de naam voor de pony zoeken. Vermeld ik maar gewoon via de telefoon 043 850 6070. Of kijk op Twitter, hashtag top1111. Daar kan ze namen achterlaten. En ook via de mail top1111@l1.nl. Ik ben een beetje bijzonder door de Shetland eilanden. Flabbergasted, want ik hou dit niet verwacht. Ik denk of er kunt ginnen. Ze kunnen een spiegelgoedpony of een houtsnijwerkpony. Maar hij leeft echt. Ja, We proberen het in beeld te brengen. Je kan ze misschien even inschakelen op L1 televisie, want ze toch geven. Het is een verzend on-air. Het is zich nu lekker een wortel. Shetland Johnny, het is echt gebeurd. Ik moet hij even voorbij komen. Ja. Maar ja, hij had op dit moment van ik gewonnen in een dishokje met de moer voor tank. Ja? Met zijn peertsgebit. Dankjewel, leuk dat hij zit. Alsjeblieft.